Krinkel, dat is 6 dagen vol pret en plezier. Maar om dit grote feest voor te bereiden en vlot te laten verlopen, zijn veel werkende handen nodig. Vandaag nemen we eens een kijkje achter de schermen van de Krinkelorganisatie. Ik ben Lieselot van de dienst Avontuurlijke Activiteiten. Wij zijn beter gekend als de DAA. En wat hebben wij zoal in de aanbieding? We hebben namelijk onze pamperpaal, dat is voor de echte durvers. Een dokter Bibber waar je op het hoogtouwenparcours moet proberen om dus niet het Giro-logo te raken. En ook een laagtouwenparcours. Voor de tochtliefhebbers hebben wij hier in de omgeving een geocache uitgewerkt. Wij zijn de commissie Continuïteit. En wat wij doen is eigenlijk groepen ondersteunen of versterken. Op Krinkel hebben wij een aantal dingen zoals het kapsalon, de U-phone. In het kapsalon kan je logischerwijs je haar laten knippen en wassen. En proberen wij ook een beetje een praatje aan te knopen met de leiding. Ja, heel lekker. En in de U-phone is de bedoeling dat je elkaar complimentjes geeft, zodat je nog liever in de Giro zit en blijft. Ik ben Wendy en ik zorg voor de bevoorrading hier. Dus mijn taak is om ervoor te zorgen dat iedereen eten op zijn bord heeft op de Krinkel. Wij krijgen hier elke dag een hele vrachtwagen van Colivery geleverd. En onze taak is om ervoor te zorgen dat dat mooi verdeeld wordt per kampgrond. Dus elke kampgrond krijgt voor zijn aantal de juiste hoeveelheden beleverd. En die worden dan afgehaald door de logistiek. Die zorgen dat dat effectief op die kampgrond geraakt. Ik ben Jurgen Sprangers en ik kom koken op de Nationale Kampgrond. Ik ben eigenlijk vooral verantwoordelijk voor de logistiek van de kookploeg. Zijn de gasflessen aansluiten en de bekjes installeren. Voor het koken zelf laat ik me leiden door de vrouwen in onze kookploeg. Vandaag is het barbecue met een assortiment aan groentjes en patatjes en koude pasta. Ik ben Lotte. Ik trek op deze klinker samen met Lien en met Claire. De Krinkelkrant, die heet de Klinker en dat is een krant voor alle leiding die hierop Krinkel is en om op de hoogte houden van wat er hier gebeurt, wat voor nieuwsjes er zijn, speciale verhalen, een beetje informeren. Daarnaast hebben we ook een videoredactie die video's maakt over Krinkel. Dat is het eigenlijk. Ik ben Bartel, dat is Tim en samen met Leen Honings en Leen van Varenberg coördineren wij Krinkel 2013. Wat houdt dat eigenlijk in? Op dit moment loopt alles vlot, dus dan is dat vooral heel kleine vragen beantwoorden en overal bijspringen waar dat we kunnen. En dat is heel fijn, want dan zie je overal alles en dat is ook teken dat alles goed loopt. Ja. Dus eigenlijk, hoe minder werk dat wij hebben, hoe beter dat de Krinkel aan het lopen is. Oké. Okay.